Van de week zei je het al. We gaan knallen. We gaan juichen. En waar? Joet op de Iselmar Wiertsavier. Goeien en welkom bij het Scootjesjournaal. En hoe waar hek het dan? Oer Jeroen Pietersma van Drachten. Hij zit hier aan tafel. De grutske winnaar Joet op het rommelwetter hier op de Iselmar bij Starem. En uw analyticus Joet is Anne Tjerkstra. Je weet wel, de oudskipper van de Jouwer vaart nou mij op grauw. En Dirk-Jan Rijenga van de Jouwer, hij komt dit. Ik heb hem nog net zien, maar hij komt er omvaren. Dat zie ik wel. Dus Dirk-Jan Rijenga zit onboord. En muziek heb ik van Eddy Dijkstra. Maar eerst Starem even zien. Ja, jullie gaan altijd fijn. Even een lekker broodje. Zeker. Even heppen. Daarom. Zit hij hier nou de hele dag? De hele dag, ja. Maar kunnen we nou eens een zomer in Friesland een bril regelen? Wat een mooi vrouwtje van Stavoren. Ja, dat komt. Er komen hier erg veel mensen en die zeggen dan: waar is het vrouwtje van Stavoren? Dan moet ik uitleggen dat ze hier de straat uit moeten. Dan moeten ze naar beneden in die put kijken en dan zien ze zo'n beeldje staan. En toen heb ik tegen mijn dochter gezegd: maak jij zo'n grote voor de galerie te zetten. Hij is mooi. En dit jaar stop ik met de galerie en dan gaat hij naar Doelen. Ja, lekker. Dankjewel. Dankjewel. Even een stukje filmen. Wat mooi is daarvoor, hè? Ja, vindt u het mooi? Ik vind het wel. Ik vind het wel leuk, ja. Ja? Komt u hier niet vandaan? Nee, wij komen uit Rotterdam. Rotterdam. Rotterdammers. Rotterdam is. Take your time to get back to the line. Boy, you shot the lot, you lick it back. Hold running. We're two train on one track. Hold running. We're waiting for the big crush. I get in trouble in the back. Boy, in the back. Hold running. Hold running. Hold running. Ja, Starem, altijd gezellig. Zeker als er scootjesielen is. Anne Tjerkstra, dadelijk analyseren we de wedstrijd weer even. Maar eerst even mijn vraag als netskipper on een oudskipper. De hele week hebben we hem zield op de Lietsewetters, de binnenwetters steeds maar. Dan ga je naar die Iselmar. Binnen skippers daar ik extra gespannen voor. Nou, in wezen net. Als de wind uit het loon komt, dan krijg je het dan heeft het helemaal geen zeegang. En dan heeft het een koeltje van een stuk of 3, 2. En dan is het heel ontspannen zielen, want de kan je uitsteken, daar ben je in onjeppen, daar ben je in Biem, daar heeft wel een schifterige wind, maar dat komt net van de omgeving. Dus dat valt wel mooi. Maar dat de wind westelijk is en er staat een dingetje van 1 meter, ja, dan ben wij helemaal net blij, want dan heeft het schip haast net meer in de macht. Dan neemt de zee neemt het schip vaak mooi, erop in je neerlooit en dan kan je er net een goede op reageren en dan binnen skippers die hebben er een hekel aan. Daarom wordt het Jerk zo vaak al last. Ja, dat is het probleem dan. Ja. Ja. Maar wel mooi, op een grote wetter? Ja, zeker. Het zielt, daar kan je slagen uit elkaar lezen, daar kan je aanvallen, daar kan je verdedigen. Het is gewoon fantastisch. En dat gebeurde Joet ik, hè? Het gebeurde hier tegen. Een soort wisselingen, ja. Praten we dadelijk hoe verder. Maar eerst vertelt Elke Lokhuis hoe dat precies gaat. We moeten nog even houden over de situatie van Juster. Ik zei in mijn onbeholpenis dat dit de wedstrijd jury wie. Dat is het net, het wie de wedstrijdcommissie. En die disqualificeerde Jouren omdat die binnen de minuut van de start oer de startlijn west had zoeken en een dipstart gewoon hier binnen die minuut. Dat mij net. Achteraf had de jury van de SKS, en dat is dan wel echt de jury, en daar praten we met de voorzitter van Jan Waringa, die had zijn van nee, het is net een goede beslissing van de wedstrijdcommissie. Op groen weer van? De wedstrijdleider van Elehuizen zei dus heel duidelijk, de Japaner hingen nog in op het moment dat Jouren weer op een goede plek lag. En dan is het voor u heel makkelijk, dan wie Jouren gewoon starten zoals moet.
Dan weer de skippers van de morgen, die vonden het wat vreemd dat de jury een beslissing van de wedstrijdcommissie weer onderuit helpt. Ja, dat snap ik heel goed. Het wie voor u ook een vreemde situatie. Maar wij vinden wel, als ze de Japaner gebruiken willen, dus de gele vlag met de zwarte stip, als ze die gebruiken willen is prima. Maar dan moeten ze de procedure wel van zoals moet. En net oors. Hij hoorde in Staveren net broeks te worden bij de start, want die koer gewoon los. En het ging in één keer los. En ze zitten wat onderin al hier. En je zag al dat Lodewijk Meter wat te betiet is en de rest die kan er mooi voortkomen. En dan komt Snits het beste voort, want die leidt bij die onderste tonnen heel heeg. En die komt een eind vooruit aan die man. En deze man zit wat in de midden. Nee, Snits, hij draait en dan shot er, die kennen wel verloren van die man. Krijgen ze Zuidwesthoeken en Langwar. En hier is het de gewozen te wachten bij de bovenste tonnen tot de scootjes komen. Maar waar komt dan? Waar zullen we daar in de vierde? Dat is Drachten. Ja, dat is Drachten. En in mijn fut zei Harmen Brouwer zijn huis. Nou, dat doen we echt wel. Maar we varen bij de eerste. Die varen we altijd even onder de berg houden los. En het is het Drachtste scootje. Dat keer is de hege kant. En ja, ik wil het net 100 keer zeggen, Joert. Maar dat is de beste kant altijd in Staven op te komen. En je moet net terug de midden gaan. En Drachten leidt een heel eind voor. Voor op Ljouwert. Voor op Snits. Voor op Jouweren. Dan komt de Grauw ergens achteraan. Nou ja, dat ben dan de man die een beetje zien zitten. Maar ergens achterin de zwevende oren kampioenskandidaten. En Grauw en Snits zie je het voorlopig goed op dit richtje. Hier de Grauwste zal en die komen ik goed om die tonnen heen. En die komen dan oer de Zuidwesthoeken heen. En die verdwijnen dan verder in de voorrij. Janne Woord had nog wat problemen om op die tonnen te komen. Dat moet een beetje bomen, dat komt krek. Maar Janne Woord zou er net bij komen. Zou er helemaal net aan te pas komen. En daar komt nog Akkerman, maar die zou er ik helemaal net aan te pas komen. Die beide mannen die staan heug in het klassement, die staan in en 2, maar die komen er net aan. En hoe komt het dan verder wel? Zit het Hullenvelders oersien? Ja, er zitten al grote verschillen tussen. Vreemd wie dat, maar dat kan natuurlijk door de wieskiftingen die toen al winnen. En daar voorop, daar leidt helemaal vrij en veilig zo'n je daar leidt Drachten en de rest komt er achterom. En dat is een prachtig gezicht en het is een heerlijk gevoel voor die Drachters dat ze hier binnen zeg precies Sanne voorlezen. En ze zijn zuiver een beetje zenuwachtig van zullen we dat de hele midden wel volhouden kennen. En ze strijden nou alvast. En ze weten dat ze elke seconde van deze midden strijden maar op dit wetter. Ja, dan zullen we nog een keer hoe het met de oren komt. Ja, dan zul je hier akkeren en die met remje. Maar dan kan ze een beetje om lemmer heen komen. En dan komt er bij die tonnen al je geraas en geschreeuw en gedoog. En dan moet Jervin een remje, want ik moet eigenlijk achter Akkerem blijven. Maar ja, daar ben ik oren. Niet ertussen! Net ertussen! Want dat is Johannes Meter die mij de Langwaarde er ik wel tussen komt. Want hij is voorlopig kampioenskandidaat. Waar maken we dan heen? Eromheen. Nou ja, en zo zie je dat Drachten voorop leidt en dat de Jouwer en Grauw daar voorlopig achteraan komen. En dan had Grauw in het kruisrek het hele goede slagje maken. En dan zei het Jouwer, we moeten die kant uit en dan komt Grauw erachteraan. En dan komt, en ik moet zeggen, dat vind ik wel heel mooi. Het Ljouwer scootje van Sietemeter, dat houden de hele medie stand. Want het komt van Snits en het had Snits de hele medie net loslitten. Jouwer leidt de hele medie vierde plakje, kwam van tweede ouw. Had die andere beiden, die kon ze net horen. Maar ze had Snits er echt achterhouden. En ze strijden om elke centimeter. Nou, dan had ik de kopgroep zo ongeveer schets. Dan zou je met Drachten krek van Jouwer langs gaan. Want Jouwer komt dichterbij. Ja, dat in hoe ingezet. En dan maakt Drachten er zelfs achterlangs. En op dat moment krijgt Jouwer hem nog volle minder. En dan krijgt Drachten hem wat beter. En dan maakt er dus zo wat heks achterlangs. Dan is het vervelend. Maar hij strijdt terug, Jeroen Pieters. Maar wanneer hij denkt van, ze zullen me net krijgen. Ik zal verdikken. Nou, dan maar bij die tonnen maar eens even langs gaan. Maar voorlopig zullen we naar het scootje van de Jouwer wat op het eerste plak leidt. En die man die denkt al, dat bloeien we wel. Maar dat bloeien ze net. Nee, want hier ben de Drachters weer. Die ben ik gewoon eerst bij de tonnen. Want ze kiezen op naar de hege slag. En dat is de prima slag om naar die tonnen te gaan. Ze binnen gaan en ze komen op die tonnen aan.
En dan komen pas Jouwer en Grauw. Nou, die hadden hulp met die ik nog strijden om het leven verzeld. Want ja, elk plakje is in die kampioenscompetitie belangrijk. En Grauw zei natuurlijk alle matje doorn via erachterin lezen. En die denkt van ik en Joert een hele sprong meidje. Maar het bleef zat het wie Drachten is voorop. En dan komt de Jouwer erachterom. En dan showen, denk ik dadelijk Grauw ik nog wel even. Zo Grauw er nog een beetje bij komen. Nou, dan komt Jouwer om die tonnen. Nee, komt Grauw net voorlopig net dichterbij. En zo bloedt het wat op deze prachtige Islamar. En ik zei het, op het vierde plakje daar zit de Jouwer schitterend Ziltjoerd. En wat viel het goed dat je de kampioen van vorig hier sa achter je horen kennen. Hij kan heel tevreden wezen, ziet de meter hoe deze wedstrijd van een beetje. Jouwer. Kan net boven de tonnen komen, dan ga je maar ree. Maar dan ga je net goed omsjoen. Ja, want daar is ineens Grauw. En die leidt op bakboord. En hij leidt op stuurboord, de Jousters. Dat mij net, dus met je weddraaien. Maar dat is te let. En dan aan de Sjerkstraat, die aan zijn praten jaren, die helpt al een bal uit het vooronder om te zeggen van ik ken het misschien aan ze even daartussen horen. Maar dat hoeft correct net. Maar het is wel heel vervelend voor Douwe Visser. Maar hij protesteert net, want hij helpt het op de finish wel. Want dan verslaat de Jouwer krijgt voor tweede plak. Achter deze man. Jeroen Pietersma met zijn drakster bemanning. En die wordt al juicht op de geweldige diek. Werd vol meeskensierd om te zien naar deze fantastische wedstrijden. Waarin de verschillen wat groter winnen. Maar de man ben nog zenuwachtig. Hè. Laatste slagje op bijna de finish. En maar zien. En maar vieren. Gebeurt er niks verschillend. Want dat wie in de eerste 2 routes nog heel wat. Harm Brouwer short eens even weer waarom. Komen ze net dichterbij? Nee, ze komen net dichterbij. En dan ben we er. De vreugde bij deze man. Ja, Jeroen die vindt het al fantastisch om het weer te zien. Nou, het moet duidelijk wezen. Hij zit hier al naast me. Jeroen Pietersma, de Grutske winnaar hier op de eerste wedstrijd op het Grutte Wetter. Grauwe tweede, tredde de Jouwer, Ljouwert vierde en vijfde Snits. Dan de Zuidwesthoek op eigen wetter. Huzem, de Lemmer, Wortsijn, de Helemannen, Jennewoord, Langbaar, Akrum en broer Alco Dirk-Jan wordt 14e. Dan het algemeen klassement. Wij zeggen dat Grauw on kop gaat, maar 21,8 volgen terug neef Douwe van Snits met 27,9. Daar vlak achter Langbaar met 29,9 en Akrum op het vierde plak met 30,1. Dan gaan we naar de 34, 34 en 39 punten van Jennewoord, Jouwer en Ljouwert. En zeggen dat Drachten op het 8e plak staat. 9e de hele mannen. Dus het Westhoek het ziende dan Wortsijn, de Lemmer, Huzem. Ja, en het Jereveen stiet laatste. Maar we beginnen eerst met de vrolijkheid. Jeroen Pietersma. Ja. Man, wat is de glunder in? Ja, dit is machtig mooi toch? Ongelooflijk. In zo'n wedstrijd zou je dan kunnen winnen. En ja, het is net een leeuw. Wat ik nou aan mij maak, je hoort alle keer. En nogmaals, als ik zeg van, als je zegt het is een gelukwedstrijd of zo. Nee, het wie gewoon een baan erin. En mijn romme kruisrakken erin. En eerlijk winnen. Ja, vind ik super. Het heeft wel even spannend geweest bij mijn buurman hier, Alco. Of Dirk-Jan bedoel ik. Bijna goed. Ja, bijna goed. Ja, maar wat wie de spanning? Want je neemt de krek al even hoe, want het wie in beeld. En een beetje geven nemen, Jerk? Nee, dat wie net met u. Net in uw situatie. Wij rammen zo dan een beetje op hun in. En dan zegt Jeroen een pikker achterom. Ja, dat wie in de romme rakken van. Zusto dat dan?
Dat hij... Nee, ben ik net zo mee bezig. Nee. Ik ben puur alleen nog met jezelf bezig. En als het just tot de Gotcha Liedje was, dan kan ik me wel voorstellen wat er op dat achterdek Ja, gebeurt. wat Ja. is dan? Dat, Nou, dan denk ik van bliksem. Muk mij omheen, muk het uitdekken. Of kijk het dan even laten gebeuren, wist wel. En ja, heel vaak heb ik wel toch van, verdorie Dirk-Jan. Jammer, een beetje del, wist wel. Dan, Ja, dan ja, kan het een een beetje een gatje, meidje. Maar ja, hij ziet natuurlijk mijn douwe van grauw. En het is wel begrijpelijk, maar... Ja, ach, Ja, verdorie. en En dan als dat dan zijn simmetwerder er niet in krijgt en beide kanten krijgt helemaal niks meer. En ja, dan denk je van, leren hé. Ja. Zal het nou toch net En nog een dan keer gebeurt gebeuren? het toch. En dan komt die explosie van blijdschap die we Ja. nou... We zeggen het gewoon nog een keer. Ja. Wat maakt het die ongelofelijke blied? Nou, dat zal ik je wel vertellen. Wij hebben met deze ploeg, die heb ik samengesteld toen destijds. Albert houdt op en dan moest ik een ploeg weer samenstellen. En er kwamen jongens bij me en ik wil wel bij die zielen. En er vielen altijd best wel haantjes. En dat moest altijd de plak zien te vinden. En ja, gaande wij de wedstrijden en ik al in het voorseizoen begon dat al eens in plak te vinden. En had het dan alle keer in één keer alle puzzelstukjes samenvallen en de best ontzielen. En heerlijke rust aan boord en ik heb geweldig geconcentreerd ziel en iedereen is er heel erg mee bezig. Ja, en dan die ontlading, wist je wel. Ja. En ja, dat had nou volle meer emotie had mij te krijgen natuurlijk, maar Ja, wat is die emotie? ja, dat hing het bij u zien meest. Vertel. Dat is mijn broer en die had de laatste wimpel doen maken en Gerrit die zei van, de moest naar je wimpelen. Ja, ik zei best jong. En toen hier Harmke van Benen Bles, die zit in de commissie 2000, die had hij voor me maken, maar toen kwam Gerrit naar me in en hij zei, dit is de allerlaatste van Alfred. Die broer En, die ja. verstoren is. Ja, dat is mooi. Ja, Dat is dus de emotie, ja. wist? En dat is goed te De zien. laatste man hem op. Ja, Ja, kijk, Ja. kijk me voorstellen. ja, absoluut. Dat, Het is overwinning. ja, Ja. super. Neem maar even een Proost, stokje. broer. Ja, op Ja. Alfred. Even, ik heb die spiekvel. Heb dat ik? Ja, dat Ja? heb ik. Ja, Oké. heb ik net van een keer. Ja. Nee, dat hebben we net van de geld. Dus ik ga even gauw hoe naar die, Arne. Wat voor wedstrijd wie dit? Ja, dat is ook waar hij komt in de buurt van een Johan. Hè, dat heel vlager, schitterend mooi waar. Soms een beetje lumsk, zat het heet. En dan werd het wat meer. En ja, er weer aanvallen, er weer verdedigen. Ja, voor het publiek, die zit hier op een hele grote tribune, heel hoog. En er zijn een beetje van zitten, hoe net in de zin op de zien en warm. En dit moet weer een topwedstrijd worden. Ja. Best, hè. Maar wat Jeroen ik al zei, en Jim, Dirk-Jan, want dan is het op grauw en dan op de jouwe, die wint toch aardig met elkaar in een gevecht, of net? ja, we konden ze net echt kwijt eruit zien. Nee. Nee. Hoe En, kon dat? Nou, als je echt een wedstrijd goed varen, dan moet je hem foutloos varen. En Jeroen heeft het perfect neergehoord en die is dan terug de winnaar. We hebben wel een paar foutjes maken en dat ja, ik ben het spultje. En degene die de minste fout maakt, die wint hem uiteindelijk. Ja. we Wat krijgen wie die foutjes rust fout? Nou, we hebben ze een beetje te dichtbij komen litten op een gegeven moment. Dus eerst kreeg ik de situatie al dat we nog een keer draaien moesten, stuur op het bakbord, Ja. dat koe allemaal kreeg net. Nou goed, dan zie je op een bepaalde manier mij krom en dan kent kreeg wel. Ja, daarin het kreeg even ons oplossen moeten en dan hier gatje wat grutter bleun en dan hier misschien kreeg 12 bleun. Want ik ben geen skipper en geen sealer, dat ben inschattingsfouten? Ja, misschien wel een beetje te ropperig op een gegeven moment. Te roppig? Ja, als Jeroen op een gegeven moment aankomt en denkt van nou... Oh, het is meer maar hem dwaande dan? Nee, het is wel een tweespel natuurlijk. Tussen degene die achter je leidt en degene die voor je leidt. En dan denk je van ja, ik word daar wat helje, ik word daar net de volle verliezen. En dan doe je het krek wel eens Dan even. begin je Net even staan in ja, te skippering. te skipperen, ja. Het is een keuzemeidje dan. Ja, ja. Ja, en hoe- dat wordt in een split second met dat neer worden. En meestal dat je dat doet, dan soms net helemaal. Ja. En nee, in die situatie krijg ik net helemaal. nee. Hoe was dat belibben bij grauw? Nou ja, wij moeten eigenlijk Sienna een paar keer kennen. En wij draaien even hudder met het skipje. Ik heb ook een skofkop op dat mooie skip van je. Van jou. Een heel skoft. Dan in draaien, als je dan vaak draaien moet, dan komt het dichterbij. En hij zet even hudder aan. Nou ja, want normaal gesproken, als het ook vet bent, Dirk-Jan, maar dit skip hier op zee. Ik neem het nou altijd zee. Maar dan zullen we die net weer. Ja, we zegt in de raking, ik wil toch al een beetje op je Dan muut. ben Inderdaad. we even. En je steekt wat heger, Ja. maar op een gegeven moment, uw gang die bringt dus verder. Ja, Dook is dat skip natuurlijk
uit een treuren. Ja, dit wien daar toch Wat wel- hier die oors dwam hadden? Nee, ik zou net weten op oors. Hij had goed verdedigen. En hij had één keer even plegen bij de tonnen, maar dat zijn vergeven. Ik praat net uit naam van een skipper, maar uit naam van Michel. Maar dat zijn vergeven, maar ik vond dat het hartstikke goed ding. En wij kwamen daar, bij het pierke kwamen we even heger uit. En dat weer, dat opreden hier, dat wij op hetzelfde plek draaien moeten hier, dan hier de kant waren we. Ja. Maar wij konden er bovenuit komen. Ja, en dan ging je op bakboord en dan pak je hem even lekker op. En dan kan je er net meer verlangs. Nee. Nou, en dan best waar. Nee, zodra wij zeggen dat Kraus Pierke nam, toen wisten we eigenlijk al hoe let het Ja, is. dan is het de dan Flemish is Street. dan is het, Ja. Of dan is het enorm mooi treffen met een wienvlaag die dan krijgt wat oors doet natuurlijk. Maar. Ja, ik vreeg ik krijg trouwens. Als je achter in ons hield. En als je eigenlijk zit Douwe van Grauw, die zit op het vinkertouw. He, die kent men uitzietje. En Douwe moest hard draaien in nieuwe lijn. Dus die verlies daarin is ik volle groter dan wat Douwe van Grauw kent. In zo'n situatie is de aanval de beste verdediging natuurlijk. En dit pakte ik geweldig mooi uit voor de Ik vreeg ik krijg aan het begin Anne van is het nou oorziel en ben je dan extra gespannen op zo'n Iselmar of maakt het je hem echt helemaal niet uit? Nou, in principe is dit wel jouw wetter. Ja. Maar Dus in die zin maakt het uit dat je zegt van nou ja, de kans lezen, dan lezen er wel goed. Ja. Dan heb je hier meer kans dan bijvoorbeeld op Jenne wat op de Veenhoop. Ja. Ik vond bij de proloog het spannender. Eigenlijk, voor mij gespannender. Tijdens de wedstrijd net, maar voor de wedstrijd wel. Toen waren het echt een dikke 4. Toen waren het zeker En, 4. ja, 4. En toen stond de weg en je erop. En ja, wat je dan al dat ging dan niet mij maken. Net als skipper, lekker sasjes. En dan dat wie gespannender. Dan is aan die wel noffelijk, ja. Ja. Ja, ik vond dit wel. Zo is Tijdens de wedstrijd ben ik wel, val mij, ben ik wel 10 hier ouder. Nou, dan wordt het hecht iets voor een beetje ontspanning, Jeroen. Wij gaan even naar Eddie Dijkstra. Best. Muziek. En de titel van het nummer is Klaai Modderskip, hè? Ik hield er nooit van je, Ed. Nee. Wat is dat, Eddie? Nou ja, dat is een modderskip met zijn klaaien vervoeren. Ja, maar klaai is toch hetzelfde als modder? Ja, of net? ja, het is in feite een modderskip en men voert dus naar de klaaita om het weer op te halen. Ah, op zo'n Dat manier. is een beetje de combinatie. Aha. De perpel graven, hè? Juist. Oh, de terpenaugraven. Anne weet van alles Ja. een heel soort. En het meeste van scootjeszillen. En ook die jongen. Oké. Ik ben te gerne, maar Jan had ervan. En Jan had de vanger. Verzels. En die ken ik al heel lang. Doet de smaken een jong feestje weer. In jochentje 104. Voorzienheid en broer op het modderschip. Naar de klei en naar de jouwer. Hoe het wetter wie een hele reis. 14 dagen lang. Wie een geschip en geskrep. Mijn jongens een scheppersang. Jongens, lijmen wolf jouw dik, onboord in volle rest. Om als eerste bij de terp te verzen, massen men op sokken van het nest. Zou wie het zielerij om een dalders duidt. Wie het hengjen om een grauwe wind en zielen als een fluit. Oh, het klein modderskip van die spakers zijn broer en huid. Oeh, het klein modderskip, dat die spakers zijn hart in lijn. Vaak smijt er van nijbals het aan, na jaren of naar ringen. In een bergen wie een zeldzaamheid, want die spaken koezelen als genieën. De vlokken spallen helle, skralen wien. Waarom maar weg, naar al de oude, de schipper hier, de gongerien. Oh, het
het kleimoederschip van uw spakers zijn broer en heid. Het kleimoederschip, dat uw spakers zijn hert in lei. Hoe 20 jaar, zo onke Pieter, uit de balze te omkrieten, varen mij turf, kooks en bieten, machinak en rjochte steven, klipperak, hoop uw leven. Klipperak, hoop uw leven. Klipperak, hoop uw leven. Woehoe! Prachtig, prachtig. Toch? Mooi nummer, hè? Ja. Dat is de voorouders voor. Ja, het giet hoe je in pakers. Ja, mooi. En webbers. En huis. En heiten zelfs. Ja. Het is maar krek hoe hard je binnen. Nou? Het kampioenschap ontnoot man. Het zit al je zat dicht bij elkaar. Kunnen wij al een voorspelling doen? Want er komt Joet een beetje wel een schifting in. Hè? Van de orde wordt een beetje hersteld. De helft in principe dus. Ja. Nou, mij, steeds naar man. Nou, voor mij is nog lange na net beslist. Want voor mij als de Mon krijgt weer, of nee, Oermond krijgt weer Ja, dat moest Mon wel weer natuurlijk. Ja, nou, laat het even net. Ik wil eerst even feestje. Maar ik denk als de Oermond wegjost, kan er zo weer een winnaar wezen. Ja. Want als de Jost er de hele meet in, natuurlijk, er zit wel een bepaalde, zit altijd bij de top. Grauw, snits. En Jennewaard die hier, nou ja, jammer, vond ik een afstee. Maar ja, het zit zat echt bij elkaar. En ik denk echt werkelijk dat de kampioen pas op snits beslist wordt. Dat zou mooi wezen hoor. En dat er echt nog wel eens een keer een verrassing uit voort kan komen. Dat denk ik echt. Het zou samen geen wijs kennen die het Oranje nooit geweest is. Ja. Echt Ja, het zou me zo kennen, ja. Ja, en, maar is dat voor je niets daarvan? Van dat het zo spannend ja, ik vind het geweldig. Het is super mooi dat het zaterdag bij elkaar leidt. En je kan je eens een keer een achtste joch aan de plakje permitteren, omdat je, of Pieten, maar goed, de concurrentie die heb ik wel eens aan die, omdat het zaterdag bij elkaar leidt. Ja. Van mij is het niet zo een keer kampioen geweest, beneden de 30 punten. Oké. Nou moet je nou zien. Ja, dus dat is al een team haalbaar. En ja, als elke keer ik in elke strijd weer en Joet wie het dan even wat oors. Ja. Maar als die orenwedstrijd shows binnen 4 minuten is alles finished. Ja, zo is En het zit elke boei weer, elke benedenboei krijgt gedonder. Hij is net stuiten, hè? Nee. Hij zit vol adrenaline. Ja. Nee, maar bij elke benedenboei krijgt gedonder. En dat heeft alleen maar mij te krijgen dat die formule echt. Dat begint nou te werken. Ja. Je begint je vrucht nou te werken, denk ik. Maar Jeroen, ik wil hoe gedonder. Juster wie er gedonder, Dirk-Jan. Nou, Maar die Japanese start. Achteraf het goed kan vanzelf. Het is voor die goed kan, maar wat wie is toch ongelofelijke leuk. Ja, ik heb je nog een beetje in horen kennen. Oh, hij is er inhouden? Nou, ik vond het redelijk fatsoenlijk zijn op ja, radio. nou ja, de meeste toeskinderen nou wel even zien hoe leuk als het wie is. Nee, maar ja, goed, als je de hele dag zou varen en je komt als het ware door de finish en het enige wat er nog gebeuren moet is het finishcode. En het Scott komt net, ja dan ben je wel even helemaal verslag. Er hier is echt geen enkel idee? Echt geen enkel idee, nee. En achteraf is dat volgens mij geen een idee hier. Net omroep net de walverslagjouwer, Nee, echt helemaal geen. Nee. En dan komt ze in zijn jurykamer? Nou ja, goed, dan wil je naar de wedstrijd aanroepen dat je net finish bent, omdat je de petier staten binnen. Nou, toen heb ik de commissie gevraagd van, wat moet ik dan nog? Want volgens mij ken ik dan net zo volle. Nou, die zijn het enige was dan echt eens protesteren. Nou, ik zei, dan moet dat dan maar. En hoe gaat het dan in die protestkamer? Nou, we gingen natuurlijk eerst al een keer even oerlis zelf aan boord van hoe moet je dit nou aanpakken. Ja, het enige wat we doen kennen is gewoon verklaren wat uw mening is. Ja. En dat heb ik gedaan. Ja. En dat verhaal heb ik bij de jury verteld. En dan? Ja, jongens in een gelijk? Nee, de jury is vrij, ik ben vrij wieze man vanzelf. Ja, maar die heeft eerst uw verhaal aan je en daarna komt de Champentij, dat is dan de commissie van Elehuizen. Ja. En die mocht hun verhaal vertellen. Nou, op een gegeven moment heeft dat verhaal en daar heeft de jury het van zijn van, die liep je wel heel erg vol op elkaar. Nou, omdat ze zo vol op elkaar leken, dat ze eigenlijk vrijwel liek winnen, kon ze niks hoor zeggen dat jou er gewoon reglementair goed starten weer. Wat een geluk, hè? Ja. Dan maakt het daar toch nog een beetje goed. Ja, dat maakt het daar wel goed. Het weer een aparte situatie, Anne. Ja,
wij landen er vlakbij en je weer naar het afschepen en dan denk je, hoe kan dat nou? Ja. En ik stond voorop met de start en die hele lijn weer vrij op het moment binnen die minuut. Zit er net, of voor die minuut, die laatste minuut, zit er net in de lijn. Dat Nee, wij hin wat het terug gaan. Ja. Wij winnen er heilig vanaf toch. Wij hebben zelf klokt op 21, zo zitten we er weer onder, geloof ik. En, goed, de hamvraag wie jou eronder toen het vlagje nog om. Ja, Want ja, bij die ja. minuut gaat het vlagje naar beneden. Ingewikkeld alweer. Ja, Hè? maar- Ja. Ja, Nou, het is kleer, het is goed daarom. Gelukkig wel, ja. En dat toch doe je Ja. nog mooi. Ja, zo toch? is het. Ja, Zo is het. oors Oors is, jongens, jongen. Ja. is het helemaal voorbij. Ik wil nog een onderwerp ontsnijden. En dat is de broren in deze wie is er al street. bang Het voor? ben Hij zou er wel komen. Ik denk, nou, dat krijgen we. het ben de meters, het ben de Pietersma's, het ben ben de met 12 van, Rijenga's. Het is Ben ik wat waar Ben van. ik wat ja. van, ja. Hoe is dat om te jaren met je broer? Nou, hartstikke mooi toch? Geweldig. Het maakt het mooi om met je broer te kennen zielen in de street met veertje en skippen. En helemaal de bimma veertje. En Ja. als je dan ik nog als broers daar te geren skipper op kan worden, ja, dat vind ik echt een grut voorrecht. En mijn huid die zei ik van, jongen, wat ben ik geweldig grutskap Jim. Dat Jim te geren kan ervaren in zo'n vloot met veertje en skippen. Er zijn maar weinig die daar de kans voor kunnen krijgen. Wordt het Dus, in je familie extra beleefd? Ja, je zei het met mijn vorige heel grutsk omdat we met z'n 12 op jou hielden. Ja. En ook kwam dit er nog een keer in en zei van dus elke skipper op Heerenveen Ja, te worden. voor mij was Dus het dat is, absoluut, ja. Dat heb ik al Wist wel, hem? heel vaak zijn. In zekere zin wel. We hebben het oplost in de ploeg en dat gaat hartstikke goed. Maar je merkt ik dat dat nog wel groeiende is vanzelf. Ja. En ja, ik kies liever nog een peri in mijn ziel. Dus je stelt nog een periode in stilt. Maar desalniettemin, ja. het is trend vanzelf. Ja, en het is ook mooi, want je kan elkaar concurreren. Toch? Absoluut. Ja. Maar Anne, want het bin maar fietjes, koetjes en dan wordt het regeerd toch een, nou op dit stuit heel dal toch, maar een heel peer families. 4 meters. Ja. 12 van deze Is dat man. wel nog van deze tijd? Zit er hier stel op een gegeven moment ik 3 zwaargas. En 2 meters, Lodewijk en centimeter vroeger. Maar die zit me gewoon zo vaak in de heren dat wint ze vijand. Ja. Dat Nou, je dat ook vind ik dan al leuk. Ja, dat weer Dan hartstikke wordt het een echte best. Die bracht me gewoon broederstreet. naar Huizen. Ja, dat weer echt net loon. En, maar wat dat dan gaat er niks voor. En iedere commissie die is vrij om een skipper te kiezen. Ja. Had hij nou Pietersma heet of Klaassen. Maar mijn vraag is eigenlijk meer van, is het wel van deze tijd? Want je wilde toch ik verscheiden niet? Ja, je mag erop reageren, ja man. Nou, ik vind, valt mij is het gewoon, hoe je dat elke tijd het zien eigen dingen. En dat het nou toevallig zo is, dat is puur toeval. En dat het net maar een onkunde van een oren skipper of zo te Nee. krijgen of wat dan ik. Hoe je dat, ik denk dat het gewoon een samenloop van omstandigheden is geweest. En hoe je dat. Nogmaals, Maar ja, omdat ook je- het natuurlijk in die families qua voorgeslacht Ja, nee, en dat maar soort dingen ja, te krijgen. best nou, maar ik wil nog wel even benadrukken. En wij worden de hele tijd daar in een bepaalde hoek draaien. Ik zal eerlijk zeggen, zodra ik op het wetter ben ik voor Drachten ontzielen. Ja. En Drachten, daar doe ik het voor. En dan zielst hem naar enkele huizen als het mat. Had het maat al. Zo simpel is. Maar ik wil heel graag wel dat hij tweede hier wordt. Ja. Gewoon voor zijn klassement. Ja. Want wij kennen, nou ja, theoretisch jongen, heel moeilijk meer kampioen Ja. worden. Maar als ik hier je, voor broer, hem- als je broer kampioen wordt in en er ontstaat een situatie waarin je dat eigenlijk zingen kennen. Ja, dat zijn natuurlijk hele vervelende vragen die Ja, dan stellen. daarom stel ik Ja. me natuurlijk. En in principe is het natuurlijk zo dat je zielen daar en je trekt in tegenstanders en als er niet in je broer is, dan is het zo. Maar in principe bent het allemaal kruisjes weet in varen. Ja. En het is dan niks aan. Maar goed, hij kan kampioen worden. Ja, nou, als de spuik gaat nu erin, dan heeft het fout niet vanzelf. Maar als het een beetje kind. Maar soms is het een beetje geven en nemen. Oh, wat vind ik man maar iets hetjes aan. Nee. Het is gewoon heel simpel. Als het ook gewoon de beste ontwedstrijd zien, als hij echt iets verkeerd doet en wij trooien skeer kunnen krijgen. daar ben je regeltjes voor. Ja, maar dan vind kies ik- zijn kampioenschap erom. Ja, maar dan had hij het toch zelf dien? Ja, maar dan wist ik zijn broer. Nee, dan had hij het zelf dien. Wat ben dit Maar mooie zo- vragen. Nee, dat is net weer. Ik vind dat gewoon, daar moet je gewoon heel eerlijk in wezen. Dan had hij het zelf in. En als je daarmee helpt om hem kampioen te worden, dan wist je dat zien die letter nog op uitrekenen. Ja. Ik vind gewoon, je moet een kampioen worden onder eerlijke omstandigheden. En als je net kampioen kan worden onder eerlijke omstandigheden, dan verdien je het net om kampioen Nee, te worden. zij is het. Dat Wie ze vind ik. worden. Van Jeroen Pietersma. We komen er vast nog wel eens een keer op waarom. Maar wist wat weet mat, hè? Handje drukken.
Maar uw held, uw Tjipke, had er wel zin in het? Ik weet het net. Wie moet ik maar hebben? Het is weer tijd voor het handje drukken maar uw held, uw Tjipke. Maar op het skip is er net. Ga je er van trokken in die lietse boef. Maar wij binnen minstens net, dus ziek je hem op. Bouke heeft niet idee wat er is. Ik heb wel iets vermoeden wat er was. Begin, op ziek, maar Tjipke. Waar is Tjipke? Tjipke is inderdaad, die is op smeer. Die loopt er wel. Je moet die jongen net verknoeien, masseren, want dat kan dan goed, man. Jawel. Maar je goed lezen, Juster. Dan ben je even voort. Dan ben je door onderin stuus. Ja, dat misschien ik wel. Was het wel? Ja, kom maar goed. Dat is net zo waar het was, hè? Nee. Heerlijk. Jering. Jering. Bleke jering. Bleke jering? Ja. Nee, ik weet het nou niet. Ik Oh, weet. heerlijk. Dank u wel. Giet hem met de zoete appel heen. Hij moet geen appel drinken. Nee. Armpje drukken. Dan moet ik armpje drukken. Nee hoor. Nee hoor. Zit ik wel wat te kijken. Maar hij doet het goed, toch? Hè? Hij doet het toch goed? Nou, doe ik. Doe het! Je houdt hem wel Zilster vroeger, hè? Die moest zo lezen bij overal. Nee, en daarom komen wij maar een alternatief. En dat best ook. Oh. Ja. Eens het wel? Oh ja, ik doe er wel van dat. Ja, het is wel sterk. Hoi. Goeie. Jeff. Zal we wel even? Ja, doe. Wat je drukken? Ja, doe. Doe dat wandeling. Wil je dat doen? Ja, ik doe het terug. Maar hoe sterk wist dat? Oh, ik ben zo sterk en de oorlog niet vanzelf, maar ik ben nou wat aanzwaakt, want ik heb vanmorgen al honderden heringen gesneden. Oeh, daar kom je net meer uit. 3, 2, 1, ja! Ja. Dan moet hij een hering snijden. Ja? Ja. Ik doe er even in je voor. Ja. Les goed ook. Hoe hoog die er heen? Nee. Bijwerken. Zo, ga niet gang. Ik heb nog nooit handje druk tot krijg toe, dus ik kan nooit de hering snijden, ga niet gang. Deze omdat dat dierenmishandeling is, als nou doe is. Nou, hij is opgelukt, maar dan heeft hij een best. Ik heb je best wel dingen. Een 1 voor de moeite. Ja, uw Tjipke, hij is echt blessure. Ik mag het echt zien zeggen. Hij is alle dagen on de aspirine of ibuprofen, hoe het ik maar hiet. Dus wij zieken een nieuwe uitdaging. Wat dat is we Mandy. En Mandy, dan wordt Rick Zielt op bij wat zijn. Dan wordt het man 22 graden. Noorderwien. Wien krijgt 305. Ja, dat hebben we net zo volle mooi, hè? Want 305, dat verschilt nogal. Ja, dan kijk ik in het zijzeden. Ja, nou? Ja, het draait er 4, hartstikke mooi, prachtig. Ja? Ja, geweldige middag. Jou 4 voor strijden? Maakt mij niks uit. Nee, dat is nou in de flow. Nee, maakt mij echt niks uit. Nee, Nee. dat... wij hebben goed getraind en hoe heet dat? Ik zie al toch al wat jaren meer op dit skipje en ja, 3 of 4 maakt mij eigenlijk niet uit. En jij, Dirk-Jan? Nee, uiteindelijk nee. Maar als het maar of 3 is of 4, maar net de hele wedstrijd Nee, rond net en van iedere keer het weer hele 3 en dan weer 4, dat Nee, net. nee, Als het maar 3 is of het Ja. horen. Ja. En En dat, hoe winning, zit het er te zien? Nou, ja, nog een hele tweede weekend. Ja, Ja, nog voor jou hoor. nog voor jou. Dus, Nog voor jou, dus wedstrijd. wetteren zitten er nog wel tussen. Voor jou keer 2 is ik goed. Zoek ik Dat vertekening. is ik. Ja, prima, zoek ik ja. met die Of jou, vertekening. ik Ja, wat Dan Ja, zit je ja. niet verloren, ja. En Anne, waar wint het dan? Waar, Mandy? Mandy Op wat zijn? Hoe is dat beter? Ik hoop dat we zijn winnen. En Wat wij- is het voor wij- beter? Het mooie maar. Mooi kruisraken. Mooie maar. Goede organisatie. Daar heb ik eigenlijk nooit wat aan. En als wij het 5 hebben, het is een rustdag. Ja. Toch? Ja, ik zou het hartstikke mooi vinden. Echt Het is weer wel een beetje een rare onderbreking, hè? Moervrij, Mandy zielen, dan is hij weer vrij. Ja, maar voor de trokgong maar het zou wel echt heel mooi wezen. Dat, ja. Als het niet zo ja, is, ik denk dan het echt. hebben we Ties Jones hele mooie Maar eigenlijk, trofees van wat ik net al hoor, jongens, want we hebben alle dagen een mooi zieleken. Ah Dus, man, we willen betoon, Ja, zeggen we dag. dan. Ja. Zij is het. En Mandy weer. En dan ben we er ik weer, maar het Scootjesjournaal vanuit Wat zijn.
kan net wachten. Ontman die. Doeg. Juichen!